Genomineerd voor de Ondernemersprijs Noordoost-Friesland 2013 en de felbegeerde Bonifatiusbokaal. Altenburg en Wieminga. Ecologisch onderzoek uit Veenwouden. Ik ben Wiebe Altenburg, directeur van Altenburg en Wieminga in Veenwouden. Wij houden dus aan met ecologisch onderzoek en ecologisch advies, dat doen we met 44 collega's. Ecologie, dat heeft te krijgen maar de kennis van hoe de natuur functioneert. Dus hoe het werkt boeten in de natuur. Daar hebben wij verstand van. En met die kennis zijn wij in staat om allerhande vragen over het gebruik van de wereld om ons heen om die te beantwoorden. Van gemeenten, provincies, het Rijk, wetenschapppen, het Friese Geheer, ze komen alle bij ons om dat type vragen te beantwoorden. Hoe ga je om met de natuur en de wereld om ons heen en hoe kan je dat zo goed mogelijk in elkaar passen? Toevallig is hier weer een professor van de Universiteit van Wageningen hier, een groep studenten met wij maar werken. Die zei Wiebe, wat hij toch een uniek bedrijf. Je bent een Lietse universiteit op het platteland. Echt een kennisinstituut, boeten alle paden om. En dat vond ik ook wel dat hij dat zei, want dat is correct wat wij graag wezen willen. Dus echt een plak voor toponderzoek, topadvies, maar een soort heegopleide mensen. En maar een uitstraling die 4 boeten Noord-Eerst-Friesland uitgeeft. Dus wij zijn bekend in heel Friesland, in heel Nederland. En toch ik 4 boeten tot in Afrika want daar. Wij blijven in Noord-Eerst-Friesland omdat wij hier. Wij passen hier, wij houden van dit land. En dit is het plak waar we het meest verbonden voelen met de wereld om ons heen en waar we inspiratie uit hebben. Alles is goed regelen, we hebben een prachtig pand. Er stapt een trein weer door, dus het is voor ons kent het beter. Altenburg en Wieminga die wint die ondernemersprijs omdat wij een echt topbedrijf binnen in Nederland. Wij leveren op ecologisch, op ons gebied, op ecologisch terrein leveren wij topkwaliteit. Wij hebben een hele goede naamsbekendheid in Friesland, in Nederland en 4 boeten tot in Afrika en daar. Wij staan bekend als een bedrijf wat hoge kwaliteit levert, wat betrouwbaar is, wat altijd onafhankelijk is. En wij zijn een van de weinige bedrijven in Noord-Eerst-Friesland met een soort hoogopgeleide mensen werken. Wij slagen erin in deze zware tijden om het bedrijf nog prima te runnen, maar een soort innovatieve kracht erin. Nou, lijkt het me graag reden om die prijs te winnen.